Ben je klaar? Oké. Goed, ik ben nog steeds met mijn handen moet doen. Goed dat je kijkt naar Student Report, het kanaal dat moeilijke UT-zaken makkelijk brengt. Deze maand vertellen we alles wat wij hadden willen weten toen wij in ons eerste jaar zaten. Nu de kick-in achter de rug is, gaat het collegejaar echt starten. De grote hoeveelheid informatie kan behoorlijk overweldigend zijn. Daarom zetten wij de belangrijkste punten voor jou op een rijtje. Auto's draaien op diesel of benzine. Vliegtuigen vliegen natuurlijk op kerosine. En studenten kunnen niet zonder koffie. Zie je het even niet meer zitten? Gaan we op zoek naar een van de vele koffieautomaten. Je drukt op Go, je selecteert de koffie die je wilt en je betaalt met je pinpas. Extra tip, als je premium koffie wil, druk dan op Shift en je krijgt koffie van verse bonen. Yay! Het eerste en misschien wel belangrijkste wat je nodig hebt tijdens je studie is je laptop. Je kunt er natuurlijk voor kiezen om je eigen laptop te blijven gebruiken, maar controleer dan wel even of je laptop de juiste specificaties heeft voor jouw studie. Sommige studies gebruiken een laptop namelijk vooral om verslagen te schrijven, maar weer andere studies verwachten dat je laptop zwaardere programma's kan draaien. Denk hierbij bijvoorbeeld aan Photoshop of 3D-programma's. Wil je nou zeker weten op welke laptop jij nodig hebt voor jouw studie? Kijk dan even op de website hieronder. Mocht je nou een nieuwe laptop nodig hebben, dan kun je ervoor kiezen om een UT-laptop aan te schaffen. De Notebook Service Center biedt namelijk elk jaar 2 laptops met korting aan. Wil je nou weten welke geschikt is voor jouw studie? Kijk dan even op de link hieronder. Een voordeel van de UT-laptops is bijvoorbeeld dat als er iets misgaat en je gooit je welverdiende kopje koffie over je toetsenbord heen, dat je dan meteen naar het Notebook Service Center in het Citadel kan gaan en dat ze je een nieuwe laptop meegeven. Hierin zetten ze ook nog de harde schijf voor je over, zodat je meteen weer verder kan werken. Soms kan het voorkomen dat je voor een vak iets moet printen. Dat kan op de UT-printers die je hier en daar verspreid zult zien staan door de gebouwen. Sommige printers zijn alleen voor medewerkers. De printers voor de studenten kun je vinden op de volgende locaties. Om te kunnen printen moet je je eerst registreren. Dat kan met je studentenkaart. Die hou je tegen de RFID-laser van de printer en dan zal de printer een code uitspuwen die je invult op onderstaande website. En dan kun je gratis 125 plaatjes printen. Je krijgt van de universiteit je eigen account. Dit zijn je initialen, je achternaam en dan @student.utrecht.nl. Bij dit account krijg je een Gmail-inbox en een Google Drive. Deze hebben onbeperkte opslag. Het wachtwoord voor dit account krijg je toegestuurd vanuit de UT. Met dit wachtwoord kun je inloggen op bijna alle UT-websites en op eduroam. Dit is het wifi-netwerk van de UT. Heb je vragen over je account of werkt het niet helemaal goed? Ga dan even langs het SNT. Dit zit in hetzelfde gebouw als het Notebook Service Center. Een andere optie om dingen te printen is Xerox. Xerox heeft 2 vestigingen op de UT. Eentje in Carré en eentje in de Bastille. Hier kun je tegen een vergoeding van alles laten printen. Dit kan op verschillende formaten of bijvoorbeeld op fotopapier. Dit kan handig zijn voor als je bijvoorbeeld een verslag moet inleveren. Osiris is het studie-informatiesysteem van de universiteit. Hierin wordt bijgehouden welke vakken je volgt en wat voor cijfers je hiervoor gehaald hebt. Ook wordt bijgehouden hoeveel studiepunten of EC's je hebt gehaald. Je logt in Osiris in met je studentenaccount. Belangrijk is dat je je voor het begin van elke module inschrijft voor die specifieke module. Als je dat namelijk niet op tijd doet, dan sta je niet in het systeem en dan kun je de tentamens niet maken. En dit is in tegenstelling tot wat je nu denkt wel degelijk een probleem. Als je in Osiris hebt ingeschreven, is dit automatisch gelinkt aan je Blackboard. Blackboard is de online leeromgeving voor zowel docenten als studenten, waar docenten studiegerelateerde materialen kunnen plaatsen. Je kunt hierbij denken aan PowerPoint slides, maar ook aan opdrachten. De opdrachten die je inlevert op Blackboard krijg je vaak een cijfer voor en ook deze kun je terugvinden ergens op je Blackboard pagina. En inloggen via Blackboard, dat kan gewoon met je studentenaccount. Lege telefoon? Overal op de UT vind je oplaadkastjes waar je je telefoon kunt opladen. Heb je even een moment vrij en wil je deze tijd om duistere redenen graag ook aan je studie besteden? Dat kan op verschillende plekken op de UT, waaronder in de bibliotheek. Die bevindt zich in de Vrijhof aan de linkerkant. Je gaat de trap op naar boven en dan zijn er heel veel verschillende plekken te vinden waar je kunt studeren. Wil je graag ergens met je projectgroepje in een ruimte werken? Dat wil zeggen, je hele projectgroepje min die ene persoon die nooit iets uitvoert. Dat kan, daar heeft de universiteit speciale projectruimtes voor, waaronder in de Biep. En als die leeg zijn, dan kan je er in principe altijd gaan zitten, maar het handigste is om ze van tevoren te reserveren. Zit je niet zo lekker in je vel? Heb je faalangst of kamp je met andere persoonlijke problemen en wil je hier graag met iemand over praten? Dan kan je terecht bij de Rode Balie. Deze kun je vinden op de 5e verdieping in de Vrijhof. Bij de Rode Balie kun je gratis een afspraak maken met de studentpsycholoog. Ook vind je bij de Rode Balie de studentendecanen. Deze kunnen je onafhankelijk advies geven over problemen die te maken hebben met je studie of met je persoonlijke situatie. Hierbij kun je denken aan je studiefinanciering, studievertraging of überhaupt problemen met je financiële situatie. En dan als laatste de roosterpagina. Om bij je rooster te komen moet je eerst inloggen. Waarschijnlijk is je rooster nu nog leeg.
Om een rooster toe te voegen, klik je op rooster toevoegen, module. En nou, ik neem er even eentje, die van Creative Technology bijvoorbeeld. En dan kan ik hier zo de eerste module toevoegen. Nou, alle groepen. Zoals je ziet heb ik nu dan de vakken erin staan. De allerbelangrijkste tip voor het hebben van een goede studententijd is je abonneren op Student Report. Iedere maand maken wij een nieuwe video waarin we je wat meer inzicht geven in hoe de UT werkt. Like onze Facebookpagina en vergeet op YouTube niet om op de bel te klikken. Dan krijg je een notificatie elke keer dat we een nieuwe video hebben. Dit was Student Report. Tot de volgende keer.